gekocht? Ja. Wat dan? Wat auto's, wat boekjes en nog, ja, dat wel. En hoeveel geld hebben jullie al verdiend? Dat weet ik niet. Hebben we niet een geldbakje ergens? Jawel. Ja, mag ik eens zien? Wat heeft hij mooi haar. Wat heeft hij mooie make-up op uw ogen. Wat heb je wel gekocht? Nou ja, mijn vrouw die had een kon gekocht en een grote blad, zo'n grote schaal. Verwacht je ook dat het minder druk wordt, Joert, vanwege de troonwissel? Ik heb geen idee. Nee, dat zoek ik net weten. En is het nou ook al wat minder druk? Dat idee heb ik wel, ja. Ja. Ik heet u allen graag welkom bij deze ceremonie. Vandaag mag ik plaats voor een nieuwe generatie. Ik sta op het punt mijn koningschap over te dragen aan mijn zoon Willem-Alexander. Ik vond het prachtig. Ja, ik ben er 53 ik bij geweest op de Dam. Ik ben er daar en we konden samen heen rennen. Wilhelmine, dat was zo mooi. Die wil zo praten, volgen. Gebed haar hartstikke de moeilijk. De duurde de handen voor, nou, dat waren de laken ook. Bitter spul. De koningin die zal dadelijk de akte van abdicatie tekenen en daarmee het koningschap overdragen aan haar zoon Willem-Alexander. Lang leven de koning! Ik vind het geweldig. Ja, heel fijn. Heel gezellig. Mooie festjes, nou ik ben weer jongen. Dus, en koning, hè? Dus helemaal super. Ben je in Hinnekamp speciaal voor de oudbaden of ik een beetje voor de abdicatie? Ja, voor allebei. Ja, leuk om met je mee te meidje. Ja, het heeft wel een beetje een samenhorigheidsgevoel, of nee? Ja, dat is beter voor thuis alleen dan voor de televisie. Dit is meer mijn wandel. Goed. We hadden al heel veel verkeer en dat vind ik een leuk gewoon. Ja. Want moet je hem net voor de televisie zitten nou? Ja, eigenlijk al, hè. Maar ja, we kennen het altijd gelijk werden. Dus we zijn weer door dit en dan zien we de rest op de letter van de duivel. Kaartjes te keer. Oh, dat is zoveel leuk. Kijk nog blanco. Ja. Wat vind jij er mooi uit, Joert? Ja, wat leuk, net? En helpt dat dan om er zo uit te zien? Ja, dat dacht ik al, maar het valt nog net terug. Meestal keek je nog net? Nou, nee, een beetje. De Koningslinde is een levend monument dat de ierbieren rondte van mijn naam siert en generaties lang de mensen herinneren zal aan het historische moment van Joert. Wat voor beam is het? Koningslindeboom. En die wilt Joert planten, omdat? Voor de koning, omdat hij nu voor Willem-Alexander, omdat hij koning wordt.